passen wij trog de Breage? Het is een vraag. Het is een vraag. Het lijkt het Stef Bos waar die bij de Breage zit. Wow! Ja, het gaat goed, het gaat goed. Hey. Het gaat goed. Ben we er terug? Ja? Geen aanvrijd, geen monoboot. En ik heb en dit zijn de dames, dit zijn Ali en Hanny en Hanneke en Vrouwtje. Anneke. Nou ja, oh ja, nou, en je komt uit Skûtsjesilen. Ja, dat is wel leuk, want ik kwam hier tot de ontdekking dat er zit een familie van mij op voort. Ja, Pier, Sigma, ja, dat is een, zeg maar, achterneefje. Simka? Hij heet Simka. Maar dat zei ze hier in Skûtsjesilen.